Hey, hallo. Welkom bij weer een nieuwe vlog van mij. De Woelie Knitter. Ik ben Cindy. Ik woon in Ede. En voor mijn nieuwe kijkers, welkom. Natuurlijk ook voor mijn terugkerende kijkers, welkom. En het is vlog nummer 45. En het is vandaag zaterdag 27 januari alweer. Zoals jullie weten doe ik eigenlijk de standaard dingen wat heel veel mensen heel veel de podcast of de vlog doen. Dat is waar ik mee bezig ben, de afgemaakte projecten, dingetjes die ik heb gekocht. Ik wilde er een nieuwe item aan toevoegen, maar dat is nog niet gelukt. Daar moet ik nog even heel goed over nadenken hoe ik dat vorm ga geven. Maar dat, als het zover is, dan komt het wel. Ik wilde allereerst eventjes een excuusje aanbieden. Mijn vorige vlog had ik het over de vakantie. En toen vervolgens was ik het vergeten. En dan moest ik er een nieuwe vlog, een nieuw filmpje bij maken. Maar op dit moment, ik weet niet of dat met de overgang te maken heeft. Maar mijn hoofd is gewoon een beetje een rommeltje. Dus ik zeg soms dingen en dan vergeet ik het gewoon helemaal. Of mijn hoofd is misschien te druk. Ik weet het niet, maar in ieder geval... het is niet de bedoeling dat ik dan dingetjes vergeet. Maar het gebeurt. Het gebeurt dagelijks en... Het is heel vervelend, want dan wil ik iets gaan doen en dan weet ik niet meer wat. Of ik moet iets halen en dan weet ik ook niet meer wat. Dus, dat was dus vorige keer ook met het filmpje. Ik ga aan het einde wat over de vakantie zou vertellen. En vervolgens vergeet ik het en denk, dat klopt. Dus maak ik weer een nieuwe. Maar het is geen onwil. Het is nou eenmaal zo. En... ik kan er ook niet zo heel erg veel aan veranderen. Vervelend is het wel. Maar we doen er niks aan. Wat heb ik vandaag? Ik heb twee projecten wat ik klaar heb. Ik heb een aantal wips. Ik heb wat gekocht. Ik ben op de handwerkbeurs in Houten ben ik geweest. Daar heb ik wat dingetjes gekocht. En... wat ik net al zei, er zou een nieuw item bij komen, maar dat is niet gelukt. Hetzelfde als de vlog van vorige week in het Engels is ook niet gelukt. Daarvoor had ik het gewoon veel en veel te druk. Dus dat komt allemaal wel. Is ook niet zo heel erg grote ramp. Ik ga beginnen met het eerste object wat ik klaar heb. En dat is de Flax sweater voor de kleine, voor mijn dochter. Ik heb deze, de normale flax is met afrechtse steken bij de mouw, schouders en de mouw. En dat heb ik dit keer niet gedaan. Bij het truitje van Leandra heb ik het wel gedaan. Deze wilde ik gewoon, gewoon alles in de rechter steek gebreid. Het is gebreid met de... Lana Grossa Jolie. Ik heb nog een beetje over. Ik had twee bolletjes. In totaal volgens mij 100 gram. Nou, dit heb ik over. Ik weet niet hoeveel het is. Dat gaan we gelijk eventjes wegen. Hoeveel ik nog over heb. ...28 gram heb ik over. Dus... ik heb iets minder als anderhalf. Iets meer dan anderhalf bolletje gebruikt. Of iets minder. Maakt niet uit. Het patroon van het flax. Je hebt de flax gewoon. En je hebt de flax light. De flax light is met fingering weight garen. Dit is met wat dikke garen gedaan. Het is een gratis patroon. Zowel op Ravelry en volgens mij ook op hun website. Maar dat staat voor zich. Ik zet alles ook weer natuurlijk in de beschrijving hieronder de video. Ook alles waar ik over praat.
Mijn Revelry-pagina, mijn projectpagina, hou ik zoveel mogelijk alles in bij. Ook welk garen ik gebruik, welke naalden ik gebruik, hoe lang ik ermee bezig ben geweest zelfs. Ik weet alleen niet of iedereen dat kan zien, maar in ieder geval de rest kan je allemaal wel zien. Wat notities, aanpassingen die ik misschien heb gedaan. Daar staat alles van alle projecten staat daarop. Dus ook deze. Het is een, nou ja, zowel bij de mouw als bij de hals als bij het boordje is een 1x1 rib. Het is een raglan sweater zoals jullie hier zien. En ik heb volgens mij het maatje 0 tot 3 of 3 tot 6 maanden gebruikt, gemaakt. Maar dat weet ik even niet meer, dat zou ik op moeten zoeken. Dus dit is de Flax sweater van Tin Can Knits voor de kleine van mijn dochter. Die heb ik af, dus die kan ik gaan geven. Oh, dat was mijn weegschaal. Dan heb ik af. Ik heb hem niet aan en dat heb ik expres niet gedaan, omdat hij, het zit gewoon niet lekker. Ik weet niet wat er gebeurd is, maar moet hem een groot gedeelte uithalen, want ik zal hem eerst even laten zien. De Nubia sweater van Terry May Designs. Ik zag hem op een in een nieuwsbrief van A We Knit uit Toronto. Dit is het kleurwerk aan de onderkant. Het is echt een heel gaaf patroon. Ik heb het kleurwerk al met een naald groter gedaan en toch heb ik het veel te strak gedaan. Dus dit strakke gedeelte zit gewoon niet mooi. Want daardoor trekt hij heel erg bij de heupen. Dan heb ik hem mijn maat gemaakt en toch is die eigenlijk een beetje te oversized. Ik vind hem hier, ja, is die een stuk losser, omdat natuurlijk met een kwart naald groter is gedaan als dit gedeelte. Omdat ik vond dat dat het gewoon niet zo heel mooi was. En ik hou best wel van oversized, maar ik weet niet. Het staat gewoon niet mooi. En kleurwerk is bovenin goed. Alleen onderin is het strak. Bij de mouwen, zoals je ziet, is ook hier het kleurwerk te strak. Dus ook dit haal ik uit en ga ik met een grotere naald. Nog een grotere naald doen, als dat ik al heb gedaan. En dan hopen dat hij daarna wel beter zit. Want ik vind oversized niet erg. Maar als hij dan hier oversized is en dan aan de onderkant is hij te strak. En bij je mouwen, dus bij mijn spierballen zeg maar, die ik niet heb. Is hij dan ook te strak, ja, dan is het model er gewoon uit. Dus dat is gewoon niet mooi. Dus hij is wel af, zoals je ziet. Het is best een mooi patroon ook. Ik vond hem alleen, het patroon in de nieuwsbrief vond ik leuker als dat ik hem eruit vind zien dat ik hem gebruikt heb. Zo zie je de kleurwerk beter. Dus het kleurwerk ga ik gewoon helemaal uithalen. De boord ga ik uithalen. En dan ga ik op een grotere naald, ga ik het nog eens een keertje doen. En dan kijk hoe de pasvorm dan is. Hetzelfde als de mouwen. Dus dat ga ik nog veranderen. En dan hoop ik dat ik hem de volgende keer wel aan heb. Er zit de German Short Rose aan de achterkant. Het is ook een raglan sweater. Deze kant ook. Dus ik weet niet. Ik heb toch iets te... iets te strak nog gebreid. Ook met een grotere naald. En ik ga dan ook nog een... Ja, dat ligt eraan hoe ik het eigenlijk vind. Maar dan ga ik misschien de boord
Ja, de binnenkant is wel mooi. Maar het is gewoon veel strak. En misschien dat ik de boord toch weer nog een maatje kleiner doe. Dat die of misschien beter valt. Maar misschien komt het ook omdat het kleurwerk nu niet helemaal goed is. Dus er moeten nog wel wat dingetjes aan gedaan worden. Het is de Nubia sweater. Van wat ik al zei, Terry May Designs. En in het patroon hadden ze gebruikt ook de BC Garn Semilla Melange. Dat is een 100% organische wol. Ik had van kleur 15, dat is deze, een beetje mosterd goudkleurig. Had ik 2 strengen gekocht. Nou, ik heb hier, dan gaan we weer. Volgens mij heb ik hier nog genoeg aan over. Dus ook voor een grotere naald heb ik nog genoeg van de contrastkleur. Heb ik nog 50 gram over. Dus precies nog een halve streng. En van de, ja, dat grijzige, een beetje dat, die cremige kleur. Dat is kleur nummer 22. En nou, daar heb ik niet meer zo heel veel van over. Maar daar hoef ik in principe, denk ik, niet meer, hoef ik dit niet meer te gebruiken. Want ik wil alleen het kleurwerk overdoen en dan kijken hoe, hoe het valt. Dus de wol is wel heel erg fijn. Het is breidt ook heel erg fijn. En dus ja, dat is geen probleem. Het zit ook niet vervelend. Het kriebelt iets. Maar niet zo erg dat ik hem niet aan zou doen zo op mijn huid. Dus ja, ik vind het echt heel jammer. Ik had hem gepast voordat het kleurwerk, voordat ik het kleurwerk ging breien. En toen zat hij echt wel goed. Alleen bij de mouwen zat hij toen te strak. Maar ja, toen had ik het kleurwerk gedaan. Ik denk, ja, ik wil hem toch aan jullie laten zien. Dus de trui is echt wel heel mooi. Maar het kleurwerk is op dit moment gewoon te strak. Dus dat ga ik overnieuw doen. En dan zien we het wel. Dus dat is de Nubia sweater voor nu af. En straks ja, wordt dat weer even een wipje. Even een slok thee, want anders wordt het koud. Dan ben ik bezig met een paar sokken. En dat is echt, als ik er zin in heb voor de televisie, brei ik daaraan. En anders dan leeft die lekker in mijn sokkentasje. Ik maak een soktube van deze roodbruinige kleur. Ik had een beetje de gordijn dicht gedaan, omdat de zon anders heel erg schijnt in deze kast. En dat wordt dan heel fel. Dus zo kan je de kleur wel goed zien. En dan heb ik als contrastkleur grijs met wit. En daar zitten ook wat, zoals je ziet, wat rode bruin spikkels zitten erin. Dus ik brei de hele 50 grams streng brei ik op tot een tube. En dan gebruik ik dit als contrastkleur. In ieder geval voor de boord, voor de teen. En ik denk dan ook voor de hiel, maar dan moet ik even kijken hoeveel ik heb. Maar het is 20 gram streng, dus volgens mij heb ik daar voor 2 sokken meer dan genoeg aan. Ik brei het op een Chow Goo 23 centimeter naaldje. Brei ik eigenlijk altijd al mijn sokken op. Ik vind het gewoon heel fijn breien. En alleen voor de teen gebruik ik de Magic Loop methode, ook van Chow Goo, 2,5 mm natuurlijk. Want daar zit je met je minderingen en dat gaat niet lukken op zo'n klein naaldje. Dus dan zet ik de steken over bij de teen en dan ga ik verder op Magic Loop totdat de teen natuurlijk klaar is. Dus dit is gewoon een tussendoor werkje als ik een keertje bij de dokter moet wachten of bij de tandarts of nou ja, waar ik dan ook heen ga, dan neem ik dit mee.
De sokkentube. De wol is trouwens gekocht op de breibeurs in. De laatste breibeurs was dat in Zwolle. Bij de Odd Dodo. Daar heb ik het gekocht. Dan een van mijn mooiste whips op dit moment. En dat is mijn Sophie Sjaal. Even kijken, ik moet eventjes het garen erachter hebben. Ik ben op dit moment zover. Ik ben aan het minderen ook alweer. Kijk. Hartstikke leuk. Mega zacht. Echt heel erg zacht. Het is gewoon zo leuk. Eventjes zo. En dan zo. Wat? Nou, zo wordt hij straks. Zo wordt hij straks. Het is gewoon echt zo'n hele fijne, zachte sjaal. Ik denk dat ik hem straks helemaal niet eens meer afdoe. Zo leuk is die. Er zit een I-cord aan de zijkanten. Allebei de kanten. En ik ben nu weer teruggegaan. Dus dan wordt het van punt naar punt zo, zeg maar. Wordt het een sjaal. Nou, ik denk dat iedereen de Sophie sjaal en de Sophie scarf, dat is dan het kleintje, wel kent van Petit Knit. En ik had deze speciale garen een tijd geleden gekregen van mijn moeder. Die heb ik een tijdje laten liggen. En ik wilde eigenlijk iets voor de baby maken. Maar het is veel te pluizig voor een kleintje. Dus toen dacht ik, laat ik er iets heel bijzonders voor mezelf van maken. Ja, misschien egoïstisch. Maar ik brei ook heel erg graag voor mezelf. En niet alleen voor anderen. En dat is deze. Dit garen. Het is de van Bergère de France. De Angora. Ja, ik heb echt, wat ik vorige keer al zei, ik heb nog nooit zulke zachte wol gehad om mee te breien. Dit is echt een feest. Ze verkopen het niet meer. Ik heb begrepen van mijn moeder dat ze toen een partij heeft opgekocht toen ze hiermee gingen stoppen. Dus ik heb 3 doosjes van haar gekregen. En ik ben er echt waanzinnig blij mee. Ik vind het ook leuk dat de wol uit het raampje kan kijken, zeg maar. Dus ja, echt super, super mooie wol. Super zacht. Ja, niemand kan het voelen. Maar als je het zou kunnen voelen, dan denk je, oh, echt mega mooi. Sjaal wordt daardoor ook echt hartstikke mooi. Dus echt een super project. Het pluist wel heel erg. Want als ik op de bank zit en ik doe een keertje zo, dan fladderen al de angora vezeltjes om je oren. Maar dat is helemaal niet erg. Het mooie van, ik had 3 bollen. Het mooie van het patroon van Petit Knit was, er stond een stukje in. En dat ga ik vaker gebruiken. Want ja, het is niet heel lastig. Het is niet heel moeilijk om te bedenken. Maar ik had zoiets, daar heb ik eigenlijk nog nooit over nagedacht. Als je het hetzelfde wil hebben. Dus want je begint eerst met meerderingen en dan minderingen. En je hebt niet zo heel veel, niet hetzelfde als, niet dezelfde hoeveelheid meters of grammen als in het patroon. Dan kijk je hoeveel je hebt, dat deel je door 2. En dan heb je 2 hoeveelheden waarmee je dus hetzelfde kan breien. Dus dat het altijd klopt. Ik kan niet te veel, want het is een kooppatroon, dus ik kan niet heel veel erover zeggen. Maar ik vond dat wel een hele goeie. Dan weet je zeker dat allebei de helft tegelijk zijn. En dat je al je wol opgebruikt. Want dat vind ik ook wel eens een keertje iets. Dan maak ik iets en dan heb ik nog allemaal restjes. Nou, zoals ik de vorige keer heb verteld, ik ben niet zo van de restjes. Ik weet ook niet zo goed wat ik met restjes moet doen. Dus, restjes sokken en ik vind haken wel leuk. Maar om dat allemaal met restjes te doen, vind ik gewoon niet zo leuk. Ik ben daar niet zo'n persoon voor. Dus
dan is dit een hele goede oplossing om alle drie mijn bollen helemaal op te krijgen. En het is 80% angora en 20% lamswol. Het is een 25 gram bolletje op, en er zit 110 meter op 25 gram. Dus ik heb straks een sjaal in totaal 330 meter, 75 gram. Nou, daar kan je niet voor dobben. Hartstikke leuk. De Sophie sjaal van Petite Knit met de mooie angora bolletjes van mijn moeder. Daar ben ik dus nog lekker mee bezig. Heel erg fijn. Echt heel erg fijn. Super wol. Nou, die scout hoeven we nu dus niet op te drinken. Dan ben ik nog met een mooie whip bezig. Ik heb een tijd geleden bij juffrouw Lantervant heb ik wat wol gekocht. Ledlopie wol. En daar wilde ik een granny trui mee maken. Granny stripe trui, weet ik het hoe je dat noemt. En dat is deze geworden. Ik heb het patroon gezien op een YouTube filmpje van MJ's of the Hook. Zij maakte de maat S. Nou, ik heb niet de maat S gepakt, maar ik heb een grotere maat gepakt. Dus de steekverhouding wat zij heeft gebruikt, dat heb ik een beetje gemiddeld voor mijn eigen lengte. Dus dan kwam ik uit met dit. Er moeten nog mouwen aan en natuurlijk nog wat langer, want hij is nog vrij kort. Alleen de donkergrijze ledlopie, het is geen zwart, het is echt heel donkergrijs. En dit is de oatmeal, daar heb ik nog wel van over. Maar de donkergrijze is op, dus ik ga binnenkort naar Floor van Atelier Bont en Blauw. Zij heeft deze kleuren bij haar in de schappen liggen. En ik ben heel nieuwsgierig naar haar atelier, dus daar ga ik binnenkort even langs. En dan haal ik nog een paar bolletjes, zodat ik deze af kan maken, want ik kan nu niet verder. En het is een, een ribboord, zoals je het ziet. Dus dat is, hij zit goed. De lengte is goed. Het is ook een raglan, zoals je hier kan zien. Hoop ik dat je het een beetje kan zien, hier zo. Even kijken hoor. Ik heb hier nog een beetje van, dat is kleur nummer 85, dat is de oatmeal. Hele mooie kleur. En dan die hele donkergrijze. Dat is dan kleur nummer 0005. Ja, ik weet niet precies hoeveel bollen ik nog nodig heb. Maar nou ja, goed. Als ik er dan ietsjes over heb, dat is dan ook niet zo erg. Maar volgens mij haal ik 2 keer 3 strepen uit 1 kleur. Uit 1 bol. Dus dan moet ik even nagaan hoeveel bollen ik nog nodig heb. Maar ik vind hem gewoon hartstikke leuk. Er komen nog wel mouwtjes aan. En ik zit te twijfelen of dat ik lange mouwen doe of korte mouwen. En het dan over een blouseje wil dragen. Daar zit ik nog aan te twijfelen. Want ik weet niet of een blouse met zo'n brede hals, of dat wel leuk is. Dus daar moet ik nog even over nadenken. Maar het is, het is gewoon een heel snel project. En had ik genoeg bollen gehad, was die af geweest. Maar dat heb ik nu niet. Dus ik moet snel bij Floor langs om de bollen te halen. En om dan verder te gaan met dit project. Wat leeft in de Emma Bal projecttas met de schaapjes erop. Dus dat is ook een whip. Dan ben ik ook nog bezig. Oh ja, ik ben naar de handwerkbeurs geweest. Met mijn moeder en met mijn zus. En, sorry. Daar kwamen we in het groene straatje. Ik
kwamen we een aantal kraampjes tegen. Sowieso, volgens mij stond Trollewol daar ook. En die hadden een heel mooi truitje daar staan. Gemaakt met alpaca-wol. Hartstikke mooi. Heel erg drapey. Echt fantastisch. Mijn zus kan heel goed haken. En die kan ook andere handwerk dingen doet ze. Alleen breien kan ze niet. Maar die trui vond ze echt heel erg leuk. Patroon was alleen te koop als je de alpaca-wol ging kopen. En nou, daar moesten ze nog even over nadenken. Daar twijfelden ze heel erg over. En toen kwamen we bij een ander standje. En daar zag ze mintgroene wol. Cheeky Merino Joy van Rosy Green Wol. En daar was ze helemaal weg van. Het is heel erg zacht. Het is een hele mooie merino wol. Het komt uit Engeland. Ja, het is made in Engeland, maar Rosy Green Wol is dan uit München. Dus ik weet niet zo goed nu waar het dan echt dan vandaan komt en hoe die tent heet. Ik denk toch dat het uit Duitsland is en dat misschien de wol wel uit Engeland komt. Er zit, even kijken, 320 meter op 100 gram. Ja. En het is, ja, het heet Cheeky Merino Joy. Dit is het kaartje. Dit is de wol. Echt hele mooie merino wol. Heel zacht. Echt een feest om mee te breien. Alleen, ik ben niet het patroon natuurlijk dan aan het breien van trollenwol. Maar we hebben gekeken voor deze wol naar een andere hele leuke trui. Want ze willen het niet te ingewikkeld. Gewoon een mooie, simpele trui wilden ze hebben. En daarvoor hebben we gekozen voor de No Frills Sweater van Petite Knit. En dat is deze. Gewoon een simpele raglan sweater. Waar ze, ja, wat ze gewoon op een spijkerbroek aan kan. Of gewoon naar de werk of lekker voor thuis. Dus daar hebben we deze voor gekozen. Tenminste, zij dan. En daar had ik een mooi proeflapje voor gemaakt. Dat is deze. Kijk hoe die steken zijn. Echt prachtig. Heel erg mooi, heel erg zacht, breidt heel fijn. Ik denk wel dat het, als het een paar keer draagt, dat er allemaal van die wolpilletjes aankomen. Ik denk wel dat dat een beetje pilt. Dat denk ik, maar dat weet ik nog niet zo goed. Maar met het breien, ja, zie ik dat toch een beetje komen. Maar voor de rest, heel fijn. Het proeflapje was precies de 21 steken op 10 centimeter verhouding. Dus dat kwam heel goed uit. En dat was op naald 4. Precies de naald wat Petite Knit in het, ja, wat er in het patroon staat. Dit is, even kijken hoor. Moet hem even een beetje goed laten zien. Ja, hij zit op een wat kleinere naald, maar dat vind ik zelf heel fijn breien. Er zitten ook German Short Rows zitten eraan. Nou, dit is het stukje wat ik nu heb gemaakt. Dit is de voorkant. Het is een, wat ik al zei, een raglan. Nou, ik denk dat je het zo mooi ziet, hè? Mooie raglanlijn zit erin. Nou, af en toe zit er een beetje zo op dat steekje zit er ook zo'n soort wolletje. Ik ga daar niet aan trekken, want hij zit daar gewoon aan vast. Dus ik laat dat gewoon zo zitten. Nou, de mouwtjes. Even trekken. Ik vind de raglanlijn wel echt heel erg mooi.
Kijk, voor de trui, dit is de mouw dan. Dus daar ben ik lekker aan bezig. De boord is op 3 millimeter naalden en de rest van het lijf op 4. Ik zit nog steeds op de juiste steekverhouding. Ik brei ze op de Chowgu de bamboe naalden. Ik vind dat heel fijn met dit garen, want ik vind wel, als ik het met die metalen naalden doe, dan is mijn steekverhouding en mijn steken zijn niet zo netjes als dat het nu is. Want ik vind het echt, het is heel erg, ja, ik ben er gewoon trots op. De steken zijn gewoon echt heel mooi. Heel mooi gebreid. Ik ben er echt super trots op. Nou is het natuurlijk wel zo als je, tenminste, dat doe ik. Als ik het voor iemand anders maak, dan ja, doe je het toch altijd net eventjes iets netter. Maar deze wol, ik weet niet of het aan de wol ligt of aan de bamboe naalden. Maar de steken, die, ja, die knuffelen elkaar zowat gewoon. Ik vind het echt heel, heel erg mooi. Dus hier ben ik ook lekker aan bezig. En ja, het is gewoon hartstikke leuk om dit te maken. Dus dat is de No Frills sweater. Dat waren mijn lopende projecten. Dan ben ik, zoals ik verteld had, op de handwerkbeurs geweest in Houten. Mooie beurs. Lekker breed opgezet. Het was lekker druk. Het was gezellig druk. En daar zag ik een stand van Alice Nederland. En die had deze Puffy garen. En daar hadden ze op de stand, even kijken, dit vest staan. Oh, deze. En dat zag er op de stand, zag dat er, ik moet hem even opzoeken, want ik heb er een foto van gemaakt. Ja, deze is het. Zag het er zo uit. En die kleine ook. Die, dat was de, een kleinere maat. Nou, ik vond hem echt hartstikke gaaf. Dus ik heb dat garen heb ik gekocht. Ik heb het patroon erbij. Want die zat er niet bij. Dus ik heb eerst nog moeten mailen. Van jongens, ik heb het pakket gekocht. Daar zou de patroon bij zitten. Maar die zat er niet bij. Dus die heb ik alsnog gekregen. En ja, ik denk dat ik hier morgen eens mee aan de slag ga om te kijken van hoe ik het vind. Of dat het makkelijk is. Het is lussen in elkaar maken zo, zeg maar. En dan ga je dat zo, ja, ze noemden het breien zonder naalden. Maar goed, het is meer het in elkaar flanzen van de lussen. Dus ik ben ja, heel erg nieuwsgierig hoe dit gaat worden. Dus misschien zien jullie dat in de volgende vlog. Dus deze heb ik gekocht. Ik heb 6 bollen gekocht. Genoeg voor een maat L vest. Dus ja, heel erg benieuwd hiernaar. Ik heb op internet ook gekeken naar dit garen. En toen heb ik, als het lukt, wel wat andere hele leuke projecten gezien. Wat ik daarmee wil maken. Dus dat is de Alice Puff. Dan zag ik tot mijn grote plezier de stand waar ik de vorige keer hoe heet het? Deze zijde draadje ook heb gekocht. Maar dan was dat in het oud roze. Heb ik sokken meegemaakt. Heb ik wit sokgaren gebruikt met oud roze ja, zijdendraadje. Dit is
50% zijde, 50% mohair, 375 meter op 25 gram. De kleur is Grigio Melange. En het is gemaakt voor Filanche in Italy. En het is Cetamo. Het waren Duitse mensen. Dus volgens mij is dat dan een Duitse winkel of een Duitse webwinkel. Dat weet ik eigenlijk niet zo goed. Maar ze hadden deze weer, dus ik heb nu een grijze gekocht. Dus, nou, kijk hoe mooi. Het glanst gewoon helemaal. Het is echt, ik vond dit zo mooi. Dat ik had gekeken op de handwerkbeurs. Ik zit een beetje met licht te spelen. Want het is alsof ik heel erg donker zit. Dat vind ik heel fijn. Ik ga heel even kijken. Ik moet een beetje draaien om anders te gaan zitten. Dan kan het allemaal wat beter zien. Dus dit is het draadje wat ik nu heb. Het strengetje wat ik nu heb gekocht. Dat ga ik ook tezamen doen denk ik met de witte sokgaren die... Oh, andere kant. Hier ligt. Kijk, hoe moeilijk is dat, hè? Daar staat, zeg maar. Dat is de Langjans Jawol in het wit. En daar ga ik deze bij doen. En dan weer een mooi paar sokken mee maken. Dus ja, dus ik was heel erg blij dat ik deze zag. Dus ik heb gelijk weer een strengetje gekocht. Om mooie sokken straks mee te maken. Dan had ik ook nog wat haakkatoen gekocht. Om die kleine poppetjes te maken. Wat ik zei. Ik moet even pakken het boek. Even kijken. Oh hier ja. Om hier wat uit te gaan maken alvast. En dan ga ik als eerste de eerste bewoners van het koninkrijk maar maken. En dat zijn deze. De koning, de koningin, de prins en de huisdieren. Die ga ik als eerste maken. Daar heb ik katoen voor gekocht. Nou ja, het hele volk is in het boek vertegenwoordigd van het koninkrijk, zoals... je hier kan zien. Dus ik heb al wel wat haken toe, maar ik moest nog wat kleurtjes hebben. Dus ga ik dat maken voor Leandra. Zodat ze, als ze hier is, dat ze dan ook met deze poppetjes in het poppenhuis kan spelen. Dus ik wil een poppenhuis kopen, zelf maken. Of tenminste opknappen. En dan deze poppetjes daar allemaal voor gebruiken. Zodat ze daarmee kan spelen. Als ze natuurlijk oud genoeg is. Want ze is nu natuurlijk nog maar 7 maanden. Maar dan heb ik nog wat garen gekocht. Maar niet op de handwerkbeurs. Dat heb ik gekocht bij Liefde voor Wol. Die hadden aanbieding van Jerte Garn Wool Silk. Dat is 75% organisch lamswol en 25% zijde in het donkergrijs. Nou, die wilde ik heel graag proberen. Dus zit op... Even kijken hoor. Hoeveel zit er eigenlijk op? 50 gram en er zit 300 meter op. Dus ik heb 4 bolletjes gekocht. Dus ik weet nog niet wat ik hiermee mee ga maken. Ik zat te denken om daar een truitje van te maken. Dus 4 keer 3 is, heb ik 1200 meter. Nou, daar moet ik wel een truitje van kunnen maken. En het is lamswol en zijde. Dus misschien dat ik daar een leuk zomertruitje van kan gaan breien. Dus ik ben... of een lentetruitje. Nou, dat ligt er maar net aan. Dus dat heb ik nog gekocht. En als laatste ben ik van de week in het centrum even geweest bij
boekenvoordeel. En dan zag ik dit boek, Tunisch Haken. Nou, aangezien ik dat ook heel erg graag wil gaan proberen, heb ik dit boek meegenomen. En nou ja, daar staan genoeg steken in om te proberen en om te gaan oefenen. Dus daar ga ik ook eens rustig in snuffelen. En ja, kijken wat ik hiermee kan gaan maken. En ik had wel een heel leuk kussen gezien wat ik leuk vond met de gewone Tunische steek. En ja, dat ga ik gewoon proberen, want ik vind dat echt heel leuk. Ik heb Tunische haaknaald, ik heb er nog nooit wat mee gedaan. Ja, een klein stukje heb ik van een... ben ik een sjaal toen begonnen, maar dat wol was zo donker dat ik kon niet zo goed zien wat ik deed. Dus dat heb ik uitgehaald. En, maar wie weet wat ik hiermee nog ga doen. Dus ja, dat was eigenlijk wat ik heb te laten zien. Ik heb voor de rest eigenlijk niet iets gekocht. Het zal voorlopig ook denk ik niet zo zijn dat ik wat heb gekocht. Want ik wil nu echt eens een keertje, want hier staat ook nog wol. Daar wil ik dan de september slipover van Petit Knit nog van maken. Ik heb nog Jameson Spindrift, heb ik daar nog staan. Ik heb hier nog cashmere wol van Lindelicht. Dus ik heb eigenlijk, hier zit ook nog wol in. Daar wil ik een, in deze, daar wil ik een kooltrui nog mee maken. Heb ik ook genoeg nog voor. Dus ik heb eigenlijk nog best wel heel veel wol. En ik heb patronen gezocht, ik heb boeken uitgezocht en er stonden ook nog wel wat leuke dingen in. Dus ik denk dat jullie de komende tijd alleen maar, nou ja, alleen maar, WIPs en afgemaakte projecten gaan zien. Want ja, voorlopig hoef ik gewoon niks te kopen. En ik heb nog wat andere leuke dingen wat ik wil gaan maken. Net zoals deze. Dat is... van die mini tuintjes, mini huisjes, die do-it-yourself projecten heb ik liggen. Wat ik heel erg graag nog wil gaan doen. Dit pakket heb ik gekregen van mijn broer. Dat is een tuinhuis. Dus dat moet je ook helemaal zelf in elkaar zetten. Ook de blaadjes en alles. Dus daar wil ik ook heel graag mijn tijd aan besteden. Ik wil nog... wat gaan naaien. Dus ik heb voorlopig echt genoeg om handen. En dat vind ik alleen maar leuk. Dus ja, ik zal niet alleen maar meer breien laten zien, maar ook wat andere handwerkdingetjes. En ja, ik hoop dat jullie dat net zo leuk vinden als ik. En dat jullie de volgende keer weer naar mijn vlog kijken. En ja... dat was het eigenlijk tot op nu. Dus ja, wens ik jullie een heel erg fijn weekend. Heel veel handwerkplezier. En dan zie ik jullie ja, over 2 weken denk ik. Doeg!